Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Financiën Javier Silvania onderzoekt de mogelijkheid dat Giro Settlement Holding zal worden overgenomen door het Algemeen Pensioenfonds Curaçao APC. Giro Settlement Holding is de holding die in het leven is geroepen na het faillissement van Girobank. Silvania benadrukt dat er nog steeds een grote schuld van deze holding is aan de overheid. Tegelijkertijd heeft de centrale bank een grote lening aan de Girobank gedaan. Momenteel wordt gekeken hoe de ontwikkelingen rond Giro Settlement Holding lopen. En bij die bespreking waren ook mensen van APC aanwezig. In totaal 4.251 personen hebben zich tot de maand augustus dit jaar uitgeschreven uit Curaçao. Dat betekent dat het aantal mensen dat Curaçao verlaat langzaam aan het toenemen is. Als deze cijfers doorgaan, zullen aan het eind van het jaar enkele honderden mensen meer Curaçao hebben verlaten in vergelijking met voorgaande jaren. Er wordt al langer gesproken over een mogelijke exodus vanwege de moeilijke financiële situatie op het eiland. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Een familieruzie aan de San Nicolaasweg in Santa Maria liep afgelopen weekend volledig uit de hand. Een vader ruziede met zijn zoon en die zoon ging uiteindelijk weg om met een pistool terug te keren. Hij schoot gericht op zijn vader en op de vrouw van zijn vader. Beiden raakten gewond door enkele schamschoten. Ze hadden medische behandeling nodig. De jonge man zelf is gearresteerd. De politie heeft dit weekend een illegaal autokerkhof aangetroffen. Het gaat om auto's die zijn gestolen. Daarna hebben onbekenden onderdelen van de auto's afgehaald en ze daarna in de mondi laten staan. Het gaat om een gebied bij Veres en de politie onderzoekt wie erachter zit. De politie heeft dit weekend een illegaal autokerkhof aangetroffen. Het gaat om auto's die zijn gestolen. Daarna hebben onbekenden onderdelen van de auto's afgehaald en ze daarna in de mondi laten staan. Het gaat om een gebied bij Veres en de politie onderzoekt wie erachter zit. De selectie van Curaçao is momenteel in Indonesië om 2 oefeninterlandse spelen. De eerste is afgelopen weekend verloren tegen Indonesië. Curaçao verloor met 3-2. Wel maakten FC Utrecht-verdediger Dylan Timber en Excelsior-verdediger Natangelo Markelo hun interlanddebuut. Dinsdag speelt Curaçao opnieuw tegen Indonesië. Dat gebeurt dan op Java. Simandi Cultura is van start gegaan. In de extra veel foto's, onder meer van de officiële opening die gisteren in Fuik plaatsvond. Verder waren er activiteiten op het Brionplein en in de wijken Nieuw-Nederland en Bont. Ook bij de kerk van Coromoto was het gezellig in het kader van Simandi Cultura met een optreden van de groep Gezellig. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.